Het is geen geheim dat de geschiedenis zich herhaalt. En als het om de aandelenmarkt gaat, halen beleggers alle mogelijke mentale gymnastiek uit de kast om zichzelf ervan te overtuigen dat het dit keer anders is. De legendarische belegger Sir John Templeton, die gedurende 38 jaar een gemiddelde jaarlijkse groei van 15% behaalde, noemde dit zelfs de 4 duurste woorden in de Engelse taal. This time it's different. En hij heeft gelijk, want niets maakt een beleggingsrekening sneller leeg dan blinde optimisme dat vermomd is als financieel genie. En dat brengt ons bij Jesse Livermore. Jesse Livermore, die wordt beschouwd als een pionier van de speculatieve handel op de markten, stond aan de basis van het hoofdpersonage in het best verkochte boek Reminiscences of a Stock Operator en is het meest bekend om het vergaren van zijn fortuin door tijdens crashes de markt te shorten. Hij zei ooit: "Er is niets nieuws op Wall Street. Dat kan ook niet, want speculatie is zo oud als de weg naar Rome. Wat er vandaag op de aandelenmarkt gebeurt, is al eerder gebeurd en zal opnieuw gebeuren. En er is een bubbel op de aandelenmarkt waar niemand het meer over heeft. Het is een bubbel die verontrustend veel lijkt op de huidige staat van de markt. Ik heb het niet over de dotcom-bubbel van het begin van de jaren 2000 of de financiële crisis van 2008. Ik heb het over een bubbel waar je waarschijnlijk nog nooit van hebt gehoord. Het was een bubbel die toen hij spatte lelijke schade achterliet. De markt crashte met 50%. Veel van 's werelds grootste bedrijven verloren 60 tot 80% van hun waarde. De inflatie steeg van 3 naar 11% en het duurde 8 jaar voordat de markt volledig hersteld was. Ik heb het over de Nifty 50-bubbel van het begin van de jaren 1970. Het verhaal begint in de late jaren 1960. De Verenigde Staten hadden net een 20-jarige economische suikerroes achter de rug na de Tweede Wereldoorlog. Fabrieken draaiden op volle toeren, suburbs schoten als paddenstoelen uit de grond en Amerikanen dachten dat het land onkwetsbaar was. Want in de late jaren 60 hadden mensen geld, ze hadden vertrouwen en bovenal hadden ze blind optimisme. En waarom ook niet? De Verenigde Staten hadden net Duitsland verslagen in de Tweede Wereldoorlog, een man op de maan gezet, beweerd werd er, en, het allerbelangrijkste, de Etch-a-Sketch uitgevonden. Het leven was goed. En midden in al dit optimisme stond de aandelenmarkt. Vanaf het einde van de Tweede Wereldoorlog in 1945 tot helemaal in 1970 was de Amerikaanse aandelenmarkt met meer dan 350% gestegen. Deze ongeëvenwaardigde stierenmarkt, bullrun, leidde ertoe dat een nieuwe beleggingsstrategie populair werd. Het stond bekend als het beleggen in one-decision stocks, één beslissingsaandelen. Het concept was simpel. Beleg in bedrijven die zo machtig en dominant zijn dat je maar één beslissing hoeft te nemen als het om beleggen gaat: kopen. Deze aandelen kwamen bekend te staan als de Nifty 50. De Nifty 50 bestond niet uit penny stocks of opkomende technologiebedrijven, maar blue-chip bedrijven die stabiele kasstromen genereerden. Het waren bedrijven zoals Coca-Cola, American Express, McDonald's en diverse andere bekende merknamen. Beleggers zagen deze bedrijven als kogelbruif en daarom werd het idee om ooit een van deze aandelen te verkopen als gekkenwerk beschouwd. Hier is het ding met beleggen. Als iets klinkt als een investering zonder na te denken en zonder risico, is het bijna altijd een financiële granaat waarvan de pin al eruit getrokken is. En dat was precies hier het geval. Tegen het begin van de jaren 70 waren de Nifty 50 aandelen niet zomaar duur, ze waren geprijsd alsof zwaartekracht geen invloed had op Wall Street. De gemiddelde koers-winstverhouding, KW, voor de totale markt lag toen op een bescheiden 15. Respectabel, normaal, het soort getal dat je aan je pouders kunt laten zien. Maar de never-sell-mentaliteit rond de Nifty 50 veranderde hun waarderingen in getallen die je alleen in een sprookje ziet. Coca-Cola werd verhandeld tegen 46 keer de winst. Xerox tegen 45 keer de winst. 49 keer de winst. McDonald's tegen 86 keer de winst. En Polaroid tegen 90 keer de winst. En de lijst gaat maar door. Gemiddeld werden de Nifty 50 aandelen verhandeld tegen een adembenemende 42 keer de winst. En daar stopt het niet. Op het hoogtepunt maakten de top 5 Nifty 50 bedrijven ongeveer een kwart van de gehele markt uit. En gezamenlijk maakte de hele Nifty 50 groep ongeveer 45% van de totale Amerikaanse aandelenmarkt uit. Toen kwamen de jaren 1973 tot 74. De dominostenen vielen één voor één en de realiteit sloeg iedereen hard in het gezicht.
De olieprijzen verviervoudigden, de inflatie schoot omhoog naar meer dan 11%, de werkloosheid verdubbelde van 4,5% naar 9% en president Nixon maakte effectief voorgoed een einde aan de goudstandaard. Dit leidde ertoe dat de aandelenmarkt tussen 1973 en 1974 met 50% kelderde, wat de ergste beermarkt markeerde sinds de Grote Depressie. En wanneer de economie instort, corrigeren overgewaardeerde aandelen niet zomaar, ze worden weggevaagd. Binnen de Nifty 50 daalden de aandelen van Coca-Cola met meer dan 60%. McDonald's aandelen daalden met meer dan 70%. En het ergste van alles, Polaroid-aandelen stortten met meer dan 90%. De zogenaamde One Decision Stocks veranderden in één grote financiële rouwadvertentie. En hier is de echte genadeslag. De schade was niet snel voorbij. Dit was geen schattig klein V-vormig herstel zoals we zagen na de pandemie. Het kostte de markt 8 jaar, tot 1981, om terug te krabbelen naar hetzelfde niveau als voordat het spatte van de bubbel. Dit was de realiteit van de Nifty 50 ingestorte markt. Beleggers die dachten dat ze eeuwige groeiaandelen kochten, kwamen het grootste deel van een decennium vast te zitten in een financieel vagevuur. Als je nu naar de huidige staat van de markt kijkt en een licht gevoel van déjà vu krijgt, ben je niet de enige. Mark Twain zei ooit, de geschiedenis herhaalt zich niet, maar ze rijmt wel. En hoewel niet identiek, rijmt de aandelenmarkt van vandaag ongetwijfeld met die van 1972. In 1972 maakte de Nifty 50 bijna 45% van de totale Amerikaanse aandelenmarkt uit. Dit betekende dat met elke dollar die in een indexfonds werd geïnvesteerd, beleggers erop gokten dat deze Nifty 50 bedrijven op de een of andere manier de belachelijke prijskaartjes die erop geplakt waren waar zouden maken. En als je spoelt naar vandaag, heeft de film hetzelfde plot, alleen met mooiere special effects. De Amerikaanse techgiganten, beter bekend als de Magnificent Seven, maken nu ongeveer 36% van de gehele S&P 500 uit. Dat klopt, 7 bedrijven. Microsoft, Apple, Google, Amazon, Meta, Tesla en Nvidia dragen het gewicht van de gehele aandelenmarkt. Als dat griezelig vergelijkbaar voelt met het niveau van concentratie dat we zagen bij de Nifty 50 bedrijven, dan is het zo omdat het zo is. Ja, de Magnificent Seven bedrijven zijn innovatief. En ja, ze domineren hun sectoren, maar dat deed Xerox ook. Dat deed Polaroid ook. En dat deden de producten van Avon ook in 1972. De Magnificent Seven zijn de moderne echo van de One Decision Stocks die in 1972 domineerden. Als het om de Mag 7 gaat, gedragen beleggers zich alsof er maar één beslissing te maken is als het om beleggen gaat. Dus hoe zit het met de waarderingen van deze hedendaagse techgiganten? Die zijn toch zeker wel eerlijk geprijsd? Nou, helemaal niet. Laten we zeggen dat ze ook geprijsd zijn alsof de zwaartekracht geen vat op ze heeft. Google en Meta worden verhandeld tegen 28 keer de winst. Amazon 35 keer de winst. Apple 37 keer de winst. Microsoft verhandelt tegen 38 keer de winst. Nvidia 50 keer de winst en Tesla 247 keer de winst. Zijn dit solide bedrijven? Absoluut. Zijn ze overgewaardeerd, overgewogen en worden ze aanbeden alsof ze kogelvrij zijn? Ook ja. En net als in 1972 vertellen beleggers zichzelf precies hetzelfde verhaaltje voor het slapen gaan. Deze bedrijven zijn onaantastbaar en zullen eeuwig blijven groeien. Het enige wat we nog missen is dat er een paar macro-economische dominostenen omvallen en we zijn precies terug waar we waren. Warren Buffett somde het beste op. Wat we leren van de geschiedenis is dat mensen niks leren van de geschiedenis. Dus hier staan we weer. Kijkende naar een loodzware markt aan de top, pretending dat waarderingen er niet toe doen, en terwijl we de 4 duurste woorden in de Engelse taal fluisteren, dit keer is het anders.